Heb je nou? 2016. Oh. Oh, ik zit nu onder je mijn hand te ja, Yeah, but it looks just like a t-shirt. Ja, het is net een t-shirt. Maar het is zo lekker warm. Just thought I'd show you in action, you know. Ja. Maar oh ja, hier zo, ik heb dat gezien zo, hé. Kijk eens. Hele stapels. Is je dad? Daar kan Paul niet tegenop. Nee hoor. Zeg, daar kan Paul niet tegenop. What? No, I was just showing the moms, you know. Yeah, well, you're Playing. taking a picture, eh? Yeah, I'm making a little film. Dad at work. Oh, here, cabbage rolls. Well, it doesn't look very good, really. No. Grilled cheese sandwiches, and let's see, it's, what time is it? Almost 11:30. Oh, mijn man weten. Ben je aan het winnen? Nou. Zesty garlic or the other one? No, the other one, the hot and zesty, yeah. Oh, dat zijn toch een heleboel, hè? Ja, maar